Likos, Hendrik en Anja van der Meer van Terhenne. Ze borkje biologisch en weger je eermerken in te dwaan bij de kei. Al 22 jaar. De hiermeunsters die ze inleveren hadden, komen wel eens vaker wat letter. Dat wie nooit een probleem, maar in één winnen er grote sancties. Ze denken dat er heel oren redenen achter zitten. Wat is nevens jou dan de werkelijke reden dat ze dit doen? Ik denk dat deze groep wat te volle geld en energie kost, het nevens het inzorg van het ministerie. En daar werd wij trouwens wel alle kosten van die overige identificatie wel zelf dragen moeten. Dat is onderdeel. Eigenlijk zei ze jou dan van ze willen van u zo. Ja, die indruk krijgen we wel. Ja, die stellige indruk heb ik. Dat wordt misschien nog wel een beetje kracht bijzetten natuurlijk. Ik trok het in beslagname van het vee van Tom de Groot. Dat kan daar onderdeel van wezen. Men kan daar toch even een toskenschel laten wollen. Dat zou een achterliggende gedachte wezen kunnen. Er zijn 6 bedrijven op dit moment sowieso geblokkeerd. En het is in de periode van een aantal weken geweest dat de een na de ander allemaal om dezelfde reden geblokkeerd zijn. En dat viel net noffelijk, zeker omdat het in Ien zagiet en het verval van de Groot bevestigt de boer en zijn vrouw in haar idee. Dit voelt heel naar. Je hebt echt het gevoel van wat is hier aan de hand? We zijn 22 jaar al oormerkweigeraar, met reden. En dan krijg je in één keer het gevoel alsof hier een hets aan de gang is. De 6 blokkeerde boeren hebben elkaar arm sneun troffen. Ze brieden haar op actie. Ze hebben al heel wat strijd leveren in matten voor haar principes en jou het net op. We gaan door, tot het einde. Ik bedoel, dit is een principe kwestie. Het is niet zo dat je kiest voor oormerkweigeraar. En we hebben er 22 jaar hard voor gestreden. Het heeft een hele moeilijke strijd geweest om het voor elkaar te krijgen. Toen kwam er een regeling waar we heel veel jaren goed mee uit de voeten konden. Ook in overleg met de overheid. En wij gaan hier wel mee door. Dit is niks zoals als de gang naar de rechter dat een maatje. En te zien dat die daar iets in is, hoe ze